professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat wist er nou weer uit? Vetje had de dokter skillen, want de professor is ziek. Hij had de griep. En dat wil ze correct een verklaaifeest houden zullen. Dat moet ik kennen, Vetje. Geen sprake van, professor. Je moet op bed blijven. Dat had de dokter zijn. Nou, neem een gauw een lepel van dit drankje. En een pil, dan ben je samen weer beter. Ik wil geen drankje. Ik wil geen pil. Ik wil naar het verklaaifeest. Niet een tovenaarspak. Oh, mijn holle. Moeder jepen en slokken. Zo, dat zit erin. En nog maar lekker sliepen. Daar knappen je van op. Vetje stapt de professor wel lekker in. Ze schoot de gordijn dicht. En dan gaat ze de kamer uit. De professor kan net sliepen. Hij denkt aan het verklaaifeest. En aan het mooie pak. Ik moet morgen naar het feest. Zou mijn pak wel passen? Hè? Maar wat dacht de professor nou? Hij gaat doorheen. Wat klappen een ticket te hollen. Maar hij zet terug. Voorzichtig gaat er staan. De poortjes liek je wel van kauwgom. Ze bibberen je alle kanten uit. Stapje voor stapje rent er naar de stoel. Het zwet dript van een voorholle. Die jas, hoe krijg ik die aan? Verkeerde poortje in de mouwen. Dat valt net aan. Ja, een poortje in de mouwen. Ja, de jas is aan. De professor gaat even op een stoel zitten. Hij is een beetje raar. Dan neemt hij de punthoed van de tafel en zet die op een holle. Zo, nu is er een echte tovenaar. Maar hij is savurg. Savurg. Stadig stroffelt hij naar het bed. Hij ploft verroer op het dekbedel. En dan slipt er als een bargje. Vetje had een kopje lekkere sop maken voor de professor. Daar knapt er vast van op. Ze dacht de doorriepen. Ach, Jonorus, de professor had zijn verklaaierskleding aan. Zo graag wel er naar het feest, maar dat kan niet. Wacht eens even. Dat kan wel. Vetje krijgt in Ian een heel mooi plan. De orenbisten van de bistenboord vinden het ek een goed plan. Ze gaan dadelijk zo aan het werk. De orenmaas docht de professor de eigen iepen. Wat lijkt er nu voor op bed? Poppen op het dekbed. En hoe komt dat nu voor het ding op zijn holle? In Ian wit er alles weg. Ik ben ziek. Nog en ik ken net naar het verklaaifeest. En daar vind ik niet aan toe. De professor had vertrierd. Hij gaat op een reg lezen. En dan? Dit ken niet. Ik dream. Ik dream van het verklaaifeest. Ik dream dat er slingers in de kamer hingen. En vlagjes. En ballonnen. Ik dream dat ik muziek hoor. Ja, ik dream dat ik de beste van de beste boord jok. Heel mooi verklaard. Wat een mooie dream. Vier per vier. Het is weer, professor. Een feest zonder jou is geen feest. Daarom hebben we het feest hier. Dan kunnen jou direct bij werden. Vannacht hebben we alles stiekem versierd. De professor weet net wat er zezen had. Zo mooi vindt hij het. Hij zucht naar Romke de Mol. Die is verklaard als spin. Hij had wel 8 pootjes. En Pieter Patat is een Indiaan. En Titus Trompet is een gevaarlijke boef. Maar Vetje is het mooist van alle jaren.
Zij is een deftige koningin, maar een gouden kroon op hol. Eerst kreeg de professor zijn drankje en zijn pil. En een beetje vla. Dan moet je maar het van. Op bij het verzels. Tieten speelt rustige muziek op accordeon en de bisten douchen en jongen. Net te lood. Daar kan de holle van de professor nog net zo best over. Jongens, ik viel me alweer vol naar petten. Ja, dit is het mooiste verklaarfeest van de hele wereld. Hatsa!